wat is eigenlijk... Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Goeiedag en welkom bij deze uitzending van Kulturu TV. Ik sta in de stad en ik spreek niemand minder dan Bix. Bix van de NDP, daar staat hij beter bekend over. Goeiedag en welkom. Ja, goeiedag. Ja. Alles goed? Ja, het gaat. Surinamers, buitenland, Nederland. Goeiedag. Hoe was je afgelopen week? Als bombel toch, naar de verkiezing toe? Wat doe je voor of na de verkiezing? Voor en na. Voor was het echt bombel. Na de verkiezing, dan moet ik zeggen dat ik vandaag pas echt een rust ervaar. Vandaag pas? Vandaag ben ik weer op mijn post toch? Oké. Ja, daarna al die drukte en geheesa. Drukte? Welke drukte? Drukte van de verkiezing toch? Maar wat deed je tijdens de We waren bezig met propaganda maken toch? Ja. Ja toch? Voor de Bombelen NDP. dat niet voor de NDP, dat deze ellendeling naar huis moest gaan. Oh, deze? Oké, Ja. want ik ben met je komen praten. Je bent een kritische burger. Hoe vind je dat na de verkiezing de zaken ervoor staan? Ja, de manier hoe zaken nu staan, voel je de wind al waaien. Je voelt het toch, er is een heel andere atmosfeer. Men, kijk, zoveel mensen over straat. Men is vrij, men voelt zich weer vrij. Geen dictatuur meer, einde dictatuur. Wat moeten ze doen? Het was liefde. Jij, dictatuur en bracht verdeeldheid in de samenleving. Is dit het? Het mag blijken, nu sta je alleen voor daar. Ja toch, één etnische groep maar is daar in die oppositie. Als de kaarten zo zijn uitgespeeld. Iedereen bundelt tegen jou alleen. Dat betekent, of ben ik gek, 100 mensen zijn gek, dan ben jij goed als één persoon. Maar ik denk eerder dat die 100 mensen goed zijn en dan ben jij de enige gekke daar. Ja. Als je de president een vraag kon stellen, welke vraag zou dat zijn? Waarom hij dit met het volk heeft gedaan. Echt, president Santos, ik wil je vragen. En ik wil weten waarom hij dit met ons heeft gedaan. Ja toch. Hij was helemaal naar nul gebracht, hij was gepinaard. Ja toch, we willen weten waarom hij dat heeft gedaan. Ja toch, hij was andere dingen schoorgehouden en daarna uw plan was om ons te vernietigen. Wij Surinamers. Dus die vraag wil ik graag weten, want als hij antwoord kan geven, zou het goed zijn. Je bent onschuldig. Wat vind je van de coalitie die zich de intenties hebben om samen te werken? Het is nu meer dan een intentie toch? Dat intentieverklaring was getekend. Ja. Ik weet niet, gisteren of eergisteren hebben ze weer iets anders getekend. Dus het is geen intentie meer. Het is bijna al zo rond. Het is bijna zo rond. Ja. Oké, maar wat vind je ervan? Ik vind het goed, heel goed. Omdat daar je eigenlijk weer die broemtje daar, die zit van Suriname. Je hebt de Chinees, je hebt de Hindustan, je hebt de Creole. Alle etnisch brengen heb je weer de Saramakaner, je hebt de Bosnan Creole. Weer brengen naar religie, heb je ook daar weer A20. Dus alles zit daar. En dan gaan we samenwerken en dan moeten we elkaar challengen. Ook op die ministeries. Oh, mijn ministerie doet het goed. Hoe komt het dat jouw ministerie het niet goed doet? Want je krijgt toch die middelen. Zie je toch? Dat betekent we gaan elkaar nu moeten challengen. Wie het beter doet, die gaat bepalen of hun partij groeit of niet. Want al die partijen zijn nu bijeen, vormen één coalitie. En dan gaan we kijken, we gaan elkaar challengen. Maar we moeten proberen NDP bij te houden, want we zijn runners. En we gaan ervoor. Ga je ook zo kritisch zijn als hoe je de afgelopen jaren bent geweest? Kritischer. Niet kritisch, kritischer. Reden waarom ik mijn partij nooit meer hebben in deze situatie, benarde situatie. En ik wil dat niet van mijn kleinkinderen en kinderen. Weet je wat? Ik ga kritischer zijn, vooral tegen de NDP. Ze moeten een bos nat maken. Ik ga niets tolereren. Ga mensen verzamelen en bussen zetten en voor jullie brengen en smeten voor de ministeries. Ja toch? Dus ABAP sowieso geleverd A20. Iedereen, de hele coalitie is geleverd. Ja toch? Jullie gaan zien dat street media klaar is met jullie. We zijn als de kippen bij. Je hoort onze stem niet toch? Als de kippen zijn we bij. Jullie moeten het weten. We gaan kritischer zijn tegen jullie. Omdat ik me niet beledigd kan voelen. Dat niks. Je maakt je mond zo wijd open voor je mensen en voor NDP. En kijk wat voor rotzooi ze uithalen. Dat ga ik niet pikken. Ga jullie bezig, kom met ze. Ga kritischer zijn. Hoe ben ernstig, hoe begin Roko. Challenge Soeserevi. Doe jullie voor Suriname. Want mijn president, als ik in mag geloven, gaat ze werken voor Suriname. Er resteert niets meer en niets anders dan werken voor Suriname dat we vooruit kunnen komen.
Ja, uw president, dat heb je net gezegd. De eerste vrouwelijke president van Suriname, de NDP, gaat het waarmaken. Het is waar. NDP brengt altijd alles als eerst naar voren. We zijn altijd een voorbeeld geweest. Kost wat kost, ook al wat mensen. NDP heeft altijd gebleken dat wij vernieuwing brengen. Zie je? Dat jullie zo klaar zijn met jullie vernieuwing, dan zie je dat jullie partijen vernieuwing groeien. Ja toch? Wees niet klaar met vernieuwing, vooral met de vrouw niet. Voor mij mogen ze al die assembleeleden van NDP maken, alleen maar vrouwelijke assembleeleden. Dan ze daar gaan wegvechten met Jogi en die anderen daar. Maar denk je dat Suriname ready is voor een vrouw? Meer dan ooit van tevoren. Mannen hebben het gedaan toch? We hebben niet zelfs een slecht hebben gedaan. Je ziet die arrogantie toch? En die haat en die wrok. Mannen zijn anders denken. Zie je? Je hebt gehoord toch wat die vorige president die zegt, president Venetiaan. Hij spant niet en die kruisland. Oude bokken. En denken dat ze nog de lakens uitdelen. Jullie hebben het glad mis. Nu is de nieuwe generatie, nieuwe tijd kiest. En wij gaan het moeten doen als de jonge generatie. Dus vandaar, ik zeg dat dit moet het zijn. Suriname is ready voor een vrouwelijke president. Ja, waarom ik zei van eigenlijk is het nog steeds de intentie, want de president Santokhi kwam gisteren of eergisteren op tv en zei van er moet een hertelling komen. Hij is desperate. Geen maar nieuwe verkiezingen. Ja? Je wil nieuwe hertelling. Dus je hebt iets georganiseerd en je vertrouwt het ook niet. Wie vertrouwt je? Je vertrouwt je eigen schaduw niet. S'avonds zie je geen schaduw. Je vertrouwt aan jezelf. En je begint eigenlijk wisselvallig te doen. Eigenlijk begin je met jezelf te praten. Deze man zit geest te vliegen. Sowieso zie je geest te vliegen. Hij vertrouwt zijn eigen schaduw niet meer. Want s'avonds heb je geen schaduw. Schaduw zelf verlaat je. Iedereen verlaat je. Is goed, Ik geef me mijn land. I love you. Geen gimmen. Je schaduw is een help you. Je hebt alles gezegd, hè. Oké, dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft. Heeft u gehoord van de kritische bigs, de bigs van de NDP? Nou, blijft u ons volgen voor meer updates. Ik ben Natasja Conrad. Achter de camera staat Boris. Fijne dag. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Hoe pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.